Yo allemaal, welkom bij deze nieuwe GTA 5 Race Day video. Vandaag ben ik hier weer samen met Mark en natuurlijk Twan. Hij zit niet in de party, maar hij race wel altijd mee. Twan heeft ook weer de races uitgekozen, super tof. Vinden jullie dit nou ook leuk? Doe even een duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat ook vooral. En we missen natuurlijk gewoon weer de boost. Zoals altijd. En dan hoop ik dat we vandaag wel eindelijk onze eerste dub kunnen... Kijk, dat bedoel ik. Twan die heeft deze race echt al wel gespeeld hoor. Hoe weet je anders dat je daar rechtdoor kan? Vieze cheater. Sowieso. Hoe weet je anders dat hij daar rechtdoor kan? Weet ik niet. What the fuck? Respawn, huh? Denk ik. Ik denk respawn. Oh ja. Denk ik. Ja. Klopt. Nou, gaan we de stunt in, jongens. Heb ik dus die kale ding niet gehad aan de andere kant van de muur, man? Meen je niet? Ja man, dit is echt dikke shit. Zo, deze ketchup is ook dikke shit. Ik heb tot nu toe nog niet heel veel hoeven doen. Ik heb alleen maar mijn gas ingedrukt. Nou, top weer. Let's go. Oh, lekker draaien. Lekker... Oh, dat komt wel precies uit. Oh, dat komt ook precies uit, ja. Ja, dat komt echt precies uit. What the fuck? Lijpe shit, ouwe. What the heck? Lekker man. We doen vandaag natuurlijk gewoon weer drie races zoals ja, altijd zal ik maar zeggen. Hé, hey, lig jij nou eerste? Zeker lig ik eerste. Ik ben hier met Twan. Ik denk, hè? Ja, hè. Tuurlijk lig ik eerste. Ach, niet zo sweaty gaan doen. Jongen, ik lig altijd eerst en dan haalt Twan me in de laatste bocht weer in ofzo. Ah, hij komt er alweer aan, ja. Heb je ketchup aan of niet? Ja. Ik rijd echt zo fucking traag. Hey gast, dit is wel lijp gemaakt hoor. Echt zo. Wat een werk en tijd moet je zo erin steken om het goed te krijgen, hè? Dat alles klopt. Jongens, vinden jullie deze race nou top? Ik zet ze gewoon weer lekker in de beschrijving. Kunnen jullie hem zelf ook spelen als jullie hem top vinden? Nou, ik zag Twan dit net doen. Blijkbaar werkt dat dus. Hij bent echt een pannenkoek, hè? Hoezo? Gewoon omdat je dat bent, jongen. Ik heb het ook verneukt. Ik had al gerespawnd. En ik had die checkpoint achter de muur niet. Maar je hoeft niet heel veel te doen. Je kan gewoon puur je gas inhouden. Ik heb letterlijk alleen mijn gas in. Het ziet er wel eng uit. Je denkt dat je hem niet gaat halen, maar je haalt hem nog makkelijk. Haal je het met alleen je gas in houden of moet je ook... Ja, ik heb de vorige ronde echt alleen mijn gas in. Ik heb volgens mij geen enkele keer gezegd, ja, misschien een heel klein beetje bijsturen, maar... Weet je zeker dat je ketchup aan hebt, man? Want ik kom echt geen centimeter echt dichterbij deze. Ik ga echt tering tragen. Het slaat helemaal nergens op. Er is trouwens één die niet haalt. Dan moet je achteruit rijden. Tuurlijk sta ik weer vast, maat. Waar heb jij het over? Hoezo achteruit rijden? Ja, ik heb eentje die ik niet haal. Huh? Dan knal ik tegen de blauwe rand aan, zeg maar. Huh? Ja. Nee joh. Ja, omdat ik ketchup heb, ga ik te hard natuurlijk. That's some BS. Ik heb nu gas losgelaten, heel even vlak voor de ramp en hij pakt hem perfect. Oh, that's some BS. Nou jongens, we hebben onze eerste dub van de serie! Ja. Oh ja, zeker! Ja, ja! Onze eerste dub is binnen. Twan komt wel heel dicht in de buurt. Ik dacht even dat ik hem ging missen, maar... De en ik krijg een BNF, is... denk ik. Ah, ik weet niet of Twan hem finished. Nou. Oké, we zijn aangekomen bij de tweede race vandaag. Afu Raveurs. Nou, ik ben benieuwd wat we in deze race weer voor gekke stunts. Ik zie hier al wel. Ecstasy. Jongens, don't do drugs. Dat is niet goed voor je. Jezus Twan, wat heb jij voor auto gek? Waarom is hij vanaf zoveel sneller? Ik blijf dit kaal vinden man, dat jullie gewoon je eigen auto hebben. Ja, maar ik kon dat niet uitzetten bij deze race. Ik kijk er altijd naar of ik hem uit kan zetten, maar bij deze race kon ik niet man.
goed. Holy shit. Holy shit. Holy shit. What the fuck, heck? Holy tieten. Twan, jongen, jij bent echt een... Jongen, je hebt sowieso deze races gespeeld. Ik zweer het je. Hoe kan het dat jij weet hoe jij zo moet uitkomen? Vorige race ook. Iedereen volgt de weg, jij knalt hem over het gras heen. Hoe? What the fuck gebeurt hier nou weer? What the fuck? Huh? Nou, ja zeg. Heb jij die tweede wallride? Twan, jongen, ik geloof oprecht niks van dat jij deze races nog nooit hebt gedaan. Echt niet. I refuse to believe this. Ik wacht even bij de finish. Nou, ik heb 33 seconden achter hem. Oké, jongens, dan gaan we natuurlijk even wachten tot Mark is gefinished en dan zie ik jullie straks bij de laatste race van vandaag. Ah, dit wordt weer geweldig! Nou, jongens, we zijn aangekomen bij de derde race van vandaag. We zitten natuurlijk in een panto. Een dikke mini. Nou, wat is dit nou weer? Ik ben benieuwd, jongen. What the heck? What the heck? Dik touwtje om mijn nek. Oké, je moet er dus vol gas af. Dat wist ik niet. Nu ga ik het niet halen. Tuurlijk haal ik het niet! Oh, ik val ook van die plateau. Nou, maat, we zijn in ieder geval met z'n tweetjes, jongen. Precies. Twan zegt over de eerste, dat is inzicht. Inzicht, dat je weet dat je een shortcut kan nemen. Ben jij achter mij? Ja. Fuck jou, jongen. Ach, fuck jou? Ongeduld hem, Pieter. Ach, oh, gaan we echt zo doen? Gewoon clean overtake, maat. Nee! Come on baby! Come on baby! Klim erop, klim erop! Twan zit achter, Twan gaat je sowieso beuken. Ja nee, hij helpt me. Oh, die teringleier jongen, wat een teringhond. Alsjeblieft, beuk hem eraf man. Hij zit vast net zoals ik, je kunt hem gewoon afbeuken. Ik zat er net op, beukt hij mij eraf. Ja, hij valt eraf, haha! Noob! No! Oh. Haha, noob! Kijk, dit vind ik wel leuke dingen, man. Maar dit moet je ook gewoon met contact doen. Dit. Oh-oh, niet te ver gaan. Kut! Je zegt het nog. Oh, ik sprak voor je! Nee, jij hebt de checkpoint gewoon gehaald. Ja, dat wel, maar ik vloog er daarna wel vanaf. Oh, ik heb hem ook gehaald. Oh, ik wou echt die Twan beuken, maar hij beukt zichzelf er al net vanaf. Toen hij jou er had afgebeukt. Dat is weer erg jammer. Nu komen we ook op paardjes waarvan je nooit wist dat ze überhaupt in de game zaten. Ja, precies. Ah, deze wist ik wel, maar deze heb ik een paar keer met de crossmotor gereden toen in een race. Wat grappig. Had je uphill en dan was je boven en dan moest je weer down, zeg maar. Net als jou, een beetje down.
Hoe de fuck moet ik dit doen dan? Wat? Gewoon naar beneden rijden? Nee, dat weet ik niet. Dat ik krijg weer een beuk van die 12, ik vlieg weer alle kanten op, maat. Nee, mis ik hem door die kale 12. Dikke pannenkoek. Maar Twan, hoezo weet je precies waar je naartoe moet? Ah, oh, ik heb een stickdrift. Nou, ik had het dus ook heel lichtelijk met mijn controller vorige. Dus daarom heb ik die nieuwe gekocht. Ja, precies. Maar dit is al met mijn nieuwe. Om het te voorkomen, zeg maar. Dat ik er echt in de toekomst last van zou krijgen. Twan, jongen, jij bent echt een tryhardje. Hoeveel laps zit er in deze pontje? Hoe kan dit? Wat? Moet ik alles overnieuw doen? Ja, flikker maar wat op. Wat moet je niet doen dan? Eraf vallen. En ik moet nu weer de hele buis naar beneden rijden. Gadverdamme. Ik zie hem rijden. Ga beuken uit het bloed vanaf. Even kijken of ik het Als je er van afvalt, moet je die hele buis opnieuw doen. Ik ben niet van plan eraf te vallen. Nee, maar als je hem eraf tikt, voordat hij de checkpoint... Ah, die heeft hij sowieso wel. Jammer. Zie je mij rijden of niet? Nee, ik ben nu pas op die gele eerste. Die Twan ligt alweer 100.000 meter voor. Ja, wat een kutspel, jongen. Maar kijk, dit zagen jullie ook. What the fuck? Ik ging vol op de rem staan, maar hij remde niet ofzo. Je bent vieze tryhard. Heb je hier nog van die stopborden waar je op moet wachten, man? Dat is niet te filmen. Ja. Dit is wel een lachenrace, ook wel. Ja, dat is wel leuk. Hè. Sowieso. Maar jongens, ik heb dikke stickdrift, dus sorry als jullie helemaal gek daarvan worden. Take me by the trail, I know you. Ik ga nu gewoon hem stoppen met zingen. I can't huh? Move like Jack. Niet finishen, anders krijg ik het DNS. Oh, oh nee, huh? Yo, ik word helemaal lijp in deze tunnel. Maar echt zo, hè? Ik crash weer alle kanten op. Matthijs? Ja, Twan die ligt nu tweede. Ik heb hem gehit, ik heb hem gehit. Kom, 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 kom. Oh, die teringhond die doet het ook bij mij. Huh? Hoe mis ik die buis nou weer? Was dat de bedoeling dat je die buis mist? Denk ik. Nee, niet. Je moet in die buis komen. Oh, en nu vlieg ik er weer naast. Ik haal hem ook niet. Ja, ik moet respawnen, want ik viel er echt buiten. Ja, ik ook. Dikke kale kutzooi. Oh, Twan heeft hem ook niet. Nee. Oh jongen, wordt helemaal gek in dit ding. Echt zo, hè? Ik heb hem. Tuurlijk jij wel. Pak ik gewoon een win?
Oh maat, ik zweer het. Nu heb je een sprong, jongen. Je moet er echt recht uitkomen. En ik val er weer naast. Heeft Warm gehaald of niet? Weet ik veel. Echt geen idee. Ik wacht hoor. Maar hij mag hem best finishen, want hij gaat hem toch finishen. Captain Moon. Ik zag hem ook gewoon voorbij toeren. Ik jou. Ja. Oh, ik ben nu bij de laatste. Heb je het gehaald? Nee, nog niet. Oh, Twan is hier. Oh, echt? Ja man, hij finished hem nu. Oh, ik dacht dat hij niet had gehaald. Tuurlijk komt deze kutzooi weer. Tuurlijk is die landing dan ook kut. Jongen, jongen, jongen. We hadden dus nog een vierde race gedaan. Alleen, ja... Dit is een beetje een lange race. Dus ik dacht, laat ik die gewoon volgende aflevering doen. Ik heb hier alvast een paar beelden van die race. Het is een face-to-face race. En ja, als jullie nou benieuwd zijn, kom dan sowieso bij de volgende aflevering terug. Voor nu bedank ik jullie voor het kijken. Als je het leuk vond, doe een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie bij de volgende aflevering. Hij is weg! Ja! Oké, nou, let's go. We did it! Oh, finish it.